Dan hebben we met nummer 16 Alex Bangura, nummer 20 Robin Mollin en nummer 21 Robert Muren. En op enig moment op de bank zitten de volgende spelers die zullen ongetwijfeld ook een opwachting maken. Dat zijn er met nummer 8 Jamie Jacobs, nummer 10 Michel Paulussen, met nummer 15 Kelly van der Kaat, nummer 17 proefspeler Mart Dijkstra, nummer 18 Stanley Akkooi, nummer 19 Sven Nieuwpoort, nummer 24 David Sambisa, nummer 26 Ragnar Oratmangoen, nummer 27 Jarcinio Antonia, nummer 30 maakt ongetwijfeld ook zijn opwachting voor het eerst voor Sportclub Cambuur Jasper ten Heide en nummer 31 is wisselkeeper Ruben Peilman. Dames en heren, jongens en meisjes, ik hoop dat u straks kunt genieten van een leuke, sportieve oefenwedstrijd. Zoals gezegd, de eerste wedstrijd die een betaald voetbalclub in het coronatijdperk gaat spelen met een beperkt aantal toeschouwers. Heel veel genoegen. Goeiejoen, het is donderdag 9 juli 2020 en het voetbalseizoen 2020-2021 wordt uitrapen in Ljouwert. Want Cambuur is de eerste ploeg die een oefenwedstrijd speelt in het nieuwe seizoen. Die oefenwedstrijd die spelen de Ljouwerters tegen ONS Snits. De wedstrijd begint Assen om 8 uur en die is streegjeugd te volgen via deze livestream van Omroep Friesland. We wachten op de spelers. En we zeggen dat de wisselspelers van Cambuur op de tribune plak nemen zullen. Dat had ik te krijgen van zelfs mij de coronamaatregels. Trainer Henk de Jong, hij vertelde mij voor de wedstrijd dat als de spelers, de wisselspelers op de tribune zitten, dat zij dan orenmeter uit elkaar zitten kunnen in de dugout en dat ze dan geen moelkapjes opmatten. En zij is dit een wedstrijd die in het rand staat van de orenmetermaatregel, de coronamaatregels. Er is publiek, 250 taskorgers binnen Joen Volkom in het Cambuurstadion. Die moeten op orenmeter zitten. Ze binnen al die registreren de naam, zodat dat ook bekend is bij de club. En dat binnen maar een aantal maatregels van alles wat hier Joen bad in het Cambuurstadion. We zijn in afwachting van de spelers die daar op het veld komen zitten. En dan kunnen we eerst even zien naar de opstellings van beide ploegen. Cambuur speelt met 2 verschillende alvertallen. In de eerste helft speelt er een team. In de tweede helft speelt er dan een volslijn oorteam. Dit we zien naar de Alvenam die de eerste helft spelen. Dat binnen Pieter Bos in het goal. In de verdediging Doken Smit, Kelvin McIntosh, Erik Schouten en Alex Bangura. Mees Hoedemakers zit op het middenveld. Tegeren met Robin Moulin en Michael Breij. En in ieder geval Giovanni Korte, Robert Muren en Isa Calon. Jono Tinke, ik mis naam Likos Jamie Jacobs en Sonny Stevens gewoon bij basisklanten. Dat klopt, want een pad spelen dus in de tweede helft. Als we zeggen naar de opstelling van ONS Snits, die pakken het iets oors aan. Trainer Jan Flap had 3 ploegen maken, die wisselt om de 30 minuten. En er binnen een aantal spelers die het verschillende blokken voorom komen, maar ze beginnen in elk geval met Siberen Terlouw op de goal. Efterin 4 verdedigers, Rick Boyer, Glenn Buma, Patrick van der Veen, Joël Brandsma en Jordi Den Hoed. Op het middenveld Han van Dijk, Wesley Tankink en Jelle de Graaf. En in ieder geval Kevin Menega en Rico Cordes. Dat binnen de Alvenam die het eerste jaloeren spelen zullen bij ONS Snits en die het dus opnemen zullen in Cambuur.
voor de eerste oefenwedstrijd van het voetbalseizoen in Nederland. Cambuur wie in maart de laatste, op 9 maart, wonnen de Leeuwarden met 3-0 bij Jong AZ. En nu, 121 dagen verder, zijn ze de eerste die dus ik wil beginnen aan het nieuwe seizoen voor de oefenwedstrijd in ONS Snits. Spelers die zullen aansen apart van elkaar het veld opkomen. Dat had te krijgen voor zelfs met de coronamaatregels en de afstand. Als we wachten op de opkomst van de spelers. Ik heb in elk geval melden dat Cambuur een haatklosser treft. ONS Snits speelt het takomseizoen in de haatklasse. Van hier spelen ze in de derde divisie. Dat ging net heel goed. Ze stien hier naar laatste, doet de competitie Arbruts en Waard. Daarop had ONS zijn, maar met ik waarom qua budget voor de selectie. Dus wij willen met een litere selectiewerkje. En dus zullen wij het net zitten om weer in de derde divisie te beginnen. Ze hebben vrijwillige degradatie onvegen en spelen daarom dus komend seizoen in de haatklasse in niveau onder de derde divisie. In die haatklasse zullen ze onderwoorden goed past zien komen dat daar ook in speelt. Geen Hakemasse Boys treffen ze dus. Die spelen nog wel in de derde divisie. Maar in een niveautje leger dus ONS. Wil de spelers het veld opkomen. In die 1 voor 1. Eerst team van Cambuur. En dan de halve spelers van ONS Snits. En voor zelfs net te vergeten het arbitrale trio. Welkom de spelers van ONS en natuurlijk Sportclub Cambuur. De tos, dat gaat wel voor zelfs gewoon terug. Daar Cambuur gewoon wij in de competitie het liefst de tweede helft naar de fanatieke onlangs speelt. De Noordtribune. Links van de camera maakt dat nou voor zelfs niet uit. Want de fanatieke supporters die zitten er net. De supporters die er binnen zitten al hier op de Westtribune, de H-tribune. Tribune werd ik de camera stiert. En als er een bal is, dan kunnen we los. En de bal is Foen. Net onbelangrijk voor Cels. En dan zult de scheidsrechter aan zijn fluitje. Wat betjut dat we uiteindelijk binnen met het nieuwe voetbalseizoen. Ik zei het al, deze beide ploegen binnen de allereerste in het Nederlandse betellen voetbal die een oefenwedstrijd spelen. En dus is dit de officiële uittraap van het voetbalseizoen. Maar Cambuur in de utenus, in het blauw, de gele kousen en ONS van Cels in het oranje. Zoals we dat van de club kennen. Een herkenbaar patroon in de opbouw bij Cambuur. Zaten we dat verliezen seizoen ik zien had. Maar Kelvin McIntosh die de bal naar de linkerkant speelt. Isaac Calon, de onvaller, die weer helemaal volslijn fit is. Kwakkelen vorig seizoen nog wel eens mij wat blessures. Maar nou fit. Dus Doke Smit de bal inlevert en ONS niet meer ken. Maar met dank aan de druk van Cambuur hebben we de Leeuwarden de bal weer om. Maar is een ingooi nemen.
Deze bal had achterwest. Dus een doeltrap voor ONS. Voor keeper Sibren Terlouw. Die het nij is bij de Snitsers. Hij is oerkaam van Broekster Boys. Het is de vierde werd ONS in Fiskjemaat van Cels. De Friese amateurclubs die het op een aardig niveau spelen. Cambuur in de onval, Doke Smit. Giovanni Korte. Hij had net volle minuten spelen vorig seizoen. Nou, dus vol van het begin erbij. En ONS had de eerste hoekskop voor het Jaan. Die wordt rap naam, Hoedemakers. Brengt de bal het voor, bal wordt voortkopt. Maar de druk bleurt van Cambuur. Kalon, mooie voorzet en er staat Korte nog, die hem weer omkoppen kan. Dan kan de bal uiteindelijk op wat nuivere manier voortkop worden. Cambuur nog altijd in balbezit, Giovanni Korte. Aan de linkerkant, nou in balbezit. Ja, hij zou in balbezit komen. Hij liet hem uiteindelijk ook Isaac Kalons. Dit Alex Bangura dus. Gin Sambisa, die speelt de tweede helft. Bangura zien stand-in, mij no spelen. Ze had Henk de Jong 2 overtallen maken. Van ongeveer Liekense sterkte, zo vertelde hij voor de wedstrijd. Oh, wat klungelen in de verdediging van ONS. En dan is het al 1-0. Dit is wel heel rap. Michael Breij, hij maakt het eerste doelpunt van het seizoen van Cambuur. Nee, klungeljen in de verdediging van ONS. Dames en heren, in de derde En dan hebben we 3 minuten spelen en dan zit het al 1-0. De speler met nummer 14. En als het in dit tempo teruggaat, dan kan het wel eens een hele dikke uitslag worden. ONS bezieken dat vanzelfs te behind, maar dan helpt het net maar uit je verdediging. Cadeautje van Cambuur dat uitpakt wordt toch Michael Breij. ONS dat voorom zakkert op de eigen helte. Jury mooi het 4-3-2 systeem. 4 man in de laatste linie treien. Middenvelders de kwart voor. 2 onvallers ervoor. Ze bezieken de linies heel dicht bij elkaar te houden. Om het Cambuur voor zelfs dreigt een meidje in het voetballen. En hoe jou het dus om daar tussen terug te voetballen. Hoedemakers. Zie ik de combinatie met Mouleur. Dat misleert. Maar ONS ja, had geen meesting farine ijs, omdat die linies dus zo dicht op elkaar staan op hun eigen helte. Dus had die bal dan naar voren, gaat Bismarck wordt nauwelijks weer kwijt. Ik kan nu weer een onval tinken. Nou ver via de rechterkant via Doke Smit. Je vindt de romte bij Kalon. Die mij graag naar binnen komt en uithellen. Dat is ook wat hij doet. Maar dat Scott, dat gaat aardig 4 uur en nijst. Sibren Terlouw, de keeper, bezocht het correct met een kwartebal om op te bouwen. Maar kiest nou voor de lange bal. Aardige actie, vriend van Cordes die er echt uitkomt. En in Han van Dijk een ploegenoot vindt. Kevin Menega daar net bereikt, Farien. Dan kan iemand wel een ingooi voor het Jan. En ONS nou voor het eerst iets langere tijd op de helte van Cambuur. Maar die ingooi iets dan alleen voor inleveren. En dan kan Cambuur weer roer nemen. Maar Pieter Bos, de keeper. Dan komen wij de tweede keeper. Maar nou de starten. Mooie paas van de Hoedemakers naar Kalon. Komt weer naar binnen. Vindt Smit bij de tweede peel. Onnaam is dan net goed. Dan kunnen we iets verdedigen weer terug ONS. Lange bal van Boyer, die is al net op maat voor Cordes. Terug wat Cambuur weer oerneemt. En Cambuur weer onvallen zal. Ja, het zal het beeld wezen zo dat we een groot patiënt zullen van deze wedstrijd.
Goeie is voor ONS. Van die korte is de speler die de bal als laatste rekken. Doke Smit nog maar de crosspaas. Goeie bal in hier. Deadline voor Muren. Oeh, die had heel mooi in gedachten. Misleerd. En bij Muren zit je vanzelfs op het puntje van je stoel. Want dat er iemand is die het mooie doelpunt meidje kent, is hij dat wel. De tegenstandje misleerd. Misschien nog eens Muren. Nee, boven het voetkopt. Hoedemakers. Doke Smit. Brei, de man dus van het eerste doelpunt. Die in een voorsprong voor Cambuur. Na 100 minuten. Lever je nou van Erik Schouten, oernemer van ONS. Han van Dijk. Draait hem zelfs wat in het probleem, maar krijgt wel een vrije trap vanwege een overtreding. En ONS beziekt het nou op te bouwen via de linkerkant. Boyer jouwt de bal Mai. Cordes, die op de paas op Menega, die schrikt de hut. En kind pakt weer toch Pieter Bos. Het had de hele dag wat rijnt in Ljouwert. Dus dan had je er net ontdenken dat je zijn bal pakken wil. Troggeliertje en boeten het 16 meter gebied belonen. Maar dat is net het geval. Bos die houdt hem keurig vast. En zwaar het ervoor dat Cambuur alweer terug kan. Hoe de rechterkant. Maar Korte. Smit komt boeten om. Krijgt de bal mij. Waarom op Korte? Mooi. Oh, wat een eigen goal. Klungelig. En ik wil wat super sneu voor ONS. Voor in dit geval Joël Brandsma, die de eigen goal maakt. En zo hebben we na Jochen minuten al 2 doelpunten zien. Dames en heren, in de 9e minuut wordt het door een eigen doelpunt 2-0 voor Sportclub Cambuur. We jaren het speaker Rijn de Vries is een eigen doelpunt Joël Brandsma. Hij rekken dat schot van Giovanni Korte nog gewoon. Dat hij toch efter Sibren te lauw gaat. Ja, ze hebben wel lef daar efterin bij ONS. Beziek je het op de voetbal in de manier op te lossen. Krijg nog een vrije trap vanwege een overtreding. Mauleux. Die op de paas op Calon. En dat er is die trap is het Calon. Het rond voor het schot. En het is 3-0. Binnen 10 minuten. En zo wordt het een afstraffing. Zo had het nou lieket voor ONS. Want dit gaat wel heel rap. Isa Calon. En in de 10e minuut is de nieuwe stand 3-0 voor Sportclub Cambuur. De 3-0. Is de speler met nummer 7, Isa Calon. Trainer Jan Flap van ONS Snits. Die wie van al wat benauwd. Hij zei, was dat telraam misschien voor mij nemen. Want ja, Cambuur had zelfs een goede ploeg. En ONS had voor een groot pad naaie ploeg. Nog een naaie spelers. Ze hebben 4 keer maar ook getraind. En nu voor het eerst een wedstrijd in Cambuur. De ploeg die het vorige jaar als eerste eindigen in de eerste divisie. Ja, dat is wel een oorkaliber van zelfs. En dat zullen we dan ook in de eerste 10 minuten. Als we al 3 doelpunten zien hebben. En Cambuur weer in onval. Schouten, die de bal maar krijgt oertikt. Geen boet een spul. Dus is het een doeltrap. Maar op een grote mogelijkheid voor Cambuur. Na 11 minuten spelen.
Jan Flap, ik neem de zijn naam correct al. Hij is waarom bij ONS Snits. Had Jedda trainer West bij ONS. Dus in 2010 en 2013. Ben het vlak bij Snits en is dus waarom bij zijn club, want dat is het toch wel. En werd je het zien hier, de naam Flap seizoen. Zo'n je tinken, dan gaat het door Jan Flap, de coach dus van de ONS. Die het zien sporen vol verzinnen had in het amateurvoetbal. Maar als je nou de naam Flap is, denk je toch ook al Michel Flap. De zoon van Jan, die het voetballend bij Anderlecht. Zelfs ik hele goede jaren had bij de Boorman hier in Friesland, sportclub Jereveen. Maar nou, het komt voor de Belgische topclub Anderlecht. Dus te zorgen dat Cambuur weer in de onval is. Doken Smit, Gien Boeten speelt, maar terug in. Smit wat de voorzet dan net te Jan. Kiest voor de bal waarom naar McIntosh. Die naar Schouten speelt. Die had de onvierde baan ook waarom. Die voor hier zelfs ook onvierde. Crosspaas van Smit komt bij Calon. Die neemt hem dan alleen net goed on. Toch Jordi Den Hoed onder Skepperkin. Die ken ook hoor, want Jordi Den Hoed had bij Cambuur spelen. Spelen vorig seizoen ik al bij ONS, maar daarvoor bij Jong Cambuur, bij de beloften. Dus nou en dan ik wel mij traint bij het eerste. Maar hij had er dus verkeerd om een stapje voorom te zetten en voor ONS voetbal in te gaan. Nou dus zijn voormalig ploeggenoten bij Cambuur. En hij zal André Rion krijgen, want Isaac Calon gewoon een van de gevaarlijkste mallen bij Cambuur van zelfs. Een ziekje voor Cambuur om toch die linies hinder te komen van ONS die dus heel dicht bij elkaar staan. Ik denk dat er zo'n 20 meter tussen de laatste en de voorste linie zit. Maar Cambuur laat het baltje gaan van de ene kant naar de andere kant. Maar nou kort in balbezit. Smit vindt Mauleur, combinatie met Muren, mooi die. Een heerlijk baltje van Mauleur, ja, moet een spul. En dus je dit doelpunt net terug. Doelpunt van Giovanni Korte, die er wel heel raar bij wie om te reageren op de rebound van het schot van Michael Breij. Super spannend, want het was een mooie onval van Cambuur. De combinatie tussen Muren en Mauleur. Het balgebaltje van Mauleur. Maar moet een spul. Dus gaat het feest net terug. Blijft het bij 3-0, want dat is op het stuiten tussen staan. Hij een kwartier spelen. Op een inlevering van ONS. Dat wordt ik weer hersteld. En dan kies er misschien nog een onval tinken. Cordes. En Menega. Cordes. Dan om Bangura heen, hè, maar dat slag het net. Bangura kan de bal net in de ploeg houden. Hetzelfde geldt voor ONS. En dus is de bal weer om bij Pieter Bos. Maar gaat Kelvin McIntosh zitten. McIntosh die krijgt ik al even naar trainer Henk de Jong tagië. Ik denk dat hij toen al onjoen had dat hij net helemaal fit wie. Want ik kan me net voorstellen dat het om tactische reden wie. Henk de Jong op zijn ploeg nou ook bij hem. Want dit zal misschien een wisseling budgetten in de plan van Henk de Jong. McIntosh wordt weer oplapen. En hij rent weer naar de kant met de fysiotherapeut Harvey Bishop.
McIntosh met het veld weer in. Rint dat toch ook wel weer aardig soepel. Als het een trucje best had van Henk de Jong. Dat zie je ook wel eens, dat er een blessure faked wordt. Zodat de spelers gauw naar de zijkant kunnen om tactische instructies te krijgen. Dan begin je in de zuiver nee te denken. Dat je ziet hoe McIntosh nou weer door het veld rint. We zien eerst naar de aanval van Cambuur. En Korte, die dicht bij de 4-0 weer. Ik denk dat die bezochte voorzet die aan het muren. Maar dit weer toch echt een voorzet die op goal kwam. Maar Sibren Talau, de keeper van ONS, tikt de bal jonken. Dus de tweede hoekskop van Cambuur. Hoedemakers krijgt een brom van Mauleur. Krijgt hem bij Breij, alleen dan is de controle net goed. En is het uitverdieringen. Voordat Cordes erbij komt, had Doke Smit de bal al weg waarom. Druk zetten van Muren. Maar de bal wordt opvangt toch McIntosh. Die ik kan echt net ontdekken waar hij les van Hoorn had. Nee, de wedstrijd. Maar even vregen, jongen. Henk de Jong had dat een tactisch trucje best had. Of het is echt een blessure weer van McIntosh. Hoe is dat nou beziekt op te bouwen via de rechterkant. Brandsma. Kijkt hem bij Mennegaal en dan is de controle net goed. En kan Cambuur weer roer nemen. Via Erik Schouten, de onvierde. Nee, Doke Smit hier op de rechterkant. Hoedemakers, minnenbol naar Calon. Kan hij hem binnenhouden, dat slag het krijgt. Druk nog van Cordes op Schouten. Maar de onvierde van de Ljouters voetbalt er aardig uit. Blijft in balbezit. Koedien toch Breij die de bal weer herovert. Toch Korte komt de bal naar bij Doke Smit. Komt met de voorzet terwijl de beelden zit. Hier is een Calon. En dat bal gaat correct voor Del. Mooie onval van Cambuur. Kunnen op applaus rekken van het publiek. Goeie voorzet van Smit. En een mooie bal op Isaac Calon. Die er misschien wel wat meer mee dwaan moest. Want hij stier wel volslijn vrij. Maar rekken de bal misschien verkeerde linkervoet. Door die jonken gaat. Vrij trap we erop naam. Het mij alweer van skiertjuchter Wouter Wiersma. Korte voorzet. Ja, daar stikt je niet in. Want eerst net van Cambuur. Of van ONS. Dat de nou onderuit voetballen ken mij Glenn Buma. En Han van Dijk. Zo, die rent er wel heel veel makkelijk on alles en Eltsen hier voorbij. Krijgen we nou de eerste mogelijkheid voor de snitsers. Van Dijk, Tjenoer McIntosh. Tweede peel. Ransje zegt je. Oh! Die meenter oer de bal in, hè. Wesley Tankink. Dit hier de eerste kans wezen mat van ONS na 20 minuten voetballen. Dat slag het net en dan leidt het nou volslijn hier op hem. En dan had Michael Breij een heel soort rondte. Hetzelfde had verkort onder de rechterkant. Doke Smit komt er weer omheen. Voorzetten we het voortwerken terug Joël Brandsma. En zei dat kan je net genoeg uit. Want het veld lag echt volslijn hier op hem. Maar nu is het ONS weer. Maar de bal. Han van Dijk. Hij ronde krijgt wel heel makkelijk voorbij de Cambuur defensie. En ONS blijft in balbezit. Maar de linksback, Erik Boyer. Oh, Tankink kan hem dan het oornemen. Kan het dan nog correct herstellen. Maar dan neemt Hoedemakers. Zo, dan wordt je hands maken. Skiert terug de Wiersma zei het van net. Het mij er ook in. Maar die bal die kwam toch echt in de uitstutsen hoorn. Maar skiert terug de Wiersma vindt het net genoeg voor een strafskop. Misschien stiekem ik wel wat te dwan. Maar ONS dat dus al in die trein al even staan ons shut.
Misschien wordt het 4-0. Brian Muren, Boedenspul. En er is dit doelpunt net terug. Het tweede doelpunt dat Orkaat is. Op een blessure bij Cambuur. Nou is het Isaac Calon die het op de groen leidt. Het weer Orijn Holpen. Toch Jelle de Graaf. En dus de vrije trap voor ONS. En nog altijd de 3-0 voorsprong voor Cambuur. 22 minuten hebben we spelen. Soort bij Cambuur door de rechterkant. Nou ik weer, maar Smit. Paas het onrekken toch Jordi den Hoed. En dus krijgen we op een hoeskop van Cambuur. Schop wordt kwart naam. Mauleux. Oh, die krult hem heerlijk Vardel. Ja, voor hetzelfde hield Vleens zijn bal de boppenhoeken in. Nou komt de krek net op de holle van Doken Smit. We toch wat het een doeltrap is. Cambuur op een dicht bij een doelpunt. Bangura, Koerdien. Combineert, die hebt de bal op korte. Verliest het duel. Ingooi voor ONS. Sjug in balbezit dat ONS met drie centrale verdedigers spelen. Dat de beide backs heeg opstijgen gaan. Op papier is het dan misschien een 4-3-2 formatie, maar in de praktijk misschien meer 3-4-2. Wie is er nou een heel soort ruimte leidt. En het eerste schot op goal van ONS. Van Jordi den Hoed. Dat is dus de rechtsback. Nou ja, zijn positie die verriert al dat hij in balbezit dus een heel stuk heger opsteert. En nou dus ik de eerste mogelijkheid van de wedstrijd kreeg voor de gasten. Nou ben je alweer aan de andere kant. Zag je het spul mooi op een del. En krijgt Cambuur de ingooi. Schouten dribbelt het middenveld in. Calon slingert hem naar de orenkant, korte. Dat kijkt net goed genoeg, gewoon af van de bal. Komt voor de voeten van Smit. Voorzet net goed, keer voortwerken weer terug Brandsma. Maar echt eruit komen, nee, dat slag het ONS net. Dus kan Calon het nog eens beziekje. Hoedemakers, hel het uit. Dat Scott gaat een PM-meter in jonken. Cambuur zet de centrale verdedigers van ONS verst. We toch wat te lauw. De keeper ja, niet doorscannen als de lange bal, Jan. Dottiek, Cordes. Komt wel voorbij Smit, maar net voorbij Schouten. Calon erbij. Ja, houdt de bal binnen. Om naar Mauleux. Ook Smit dan een heel soort vrijheid hield hij toen die rechterkant. Helleter. Nog net een heel soort uit. Nou wel belangrijk bij het opvangen van deze bal.
is er onderuit komen. Ja, Jelle de Graaf is eerder als Bangura, maar dan gaat hij op de bal staan. Neemt Cambuur weer roer. Is er nou rond bij Brei. Oh, misverstaan. Min een paas. Aan de linkerkant leidt de romte bij Calon. Maar net Sjoen dus, terug Michael Brei. Hoedemakers op Mauleur. Kan die nemen? Ja, mooi voor omlijn Robert Muren. En daar is het eerste doelpunt van de topscutter van Cambuur van het vorige seizoen. Hij maakt er in de competitie 26. En Robert Muren maakt het nou. Hij zo'n 20 minuten zijn eerste doelpunt van het nieuwe seizoen. De nummer 21, Robert Muren. Fjouwen 0 dus de tussenstand nou. Han van Dijk. Een ouderwetske panna bij McIntosh. Maar dan komt Menega net bij de bal. En dan maakt de ONS weer even eruit. Michael Brei. Mauleur. Punteke. Oep. Het kan niet zo gek vol, hè? Meteke, denk ik. Panay geen afspeelmogelijkheid achterin. En dus met Talau mij de lange bal komen. Die krijgt die lieke koert weer om van Bangura. Kan niet nog eens beziekje. Panay inlevering bij Bangura. Zijn lichaam goed broekt en die balbezit bleef. Muren liet hem even voor zakje. Met de spits. Gaat nou toch wel gauw weer naar voren. Patrick van der Veen. Hij is nij bij ONS. Kamu van Berkem. Jippening uit de rechterkant. Menega bleef in balbezit. Brandsma kijkt hem dan net bij Menega. Romte van Mauleur op het middenveld. Calon. Calon wil dan 2 meest voorbij, dat slaat het hem net. Toch wat ONS weer niet meer ken. Wat activiteit voor de dugout van ONS nou. Dat had mij te krijgen dat ze mij blokken werkje. 3 blokken van een Jelloeren. We gaan een Jelloeren spelen. En dus betekent dat als dat de bal uit het spel is. Dat er wisselen worden zal. Goed, dan maakt hij wel eerst uit het spel. Ken ik naar een doelpunt trouwens. Dus dat onbelangrijk in Cambuur ONS een handje helpen. Bal naar de linkerkant, Bangura, Muren. Muren doet het zelf. En is er dichtbij. De Lau moet hem strekken. Maar ik kan voorkomen dat Muren in de kwarte hoek de 4-0 maakt. Ja, dan lijkt het spel stil. Dan Soenjes is ONS kind nou wisselen. Maar ja, dan is het die ongeschreven voetbalwet dat je net wisselen als je een standaard situatie in hebben. En dus docht Jan Flap dat ik net. En dan kan het nou wel, want het is een doeltrap voor ONS. Ik geloof dat ze er nog net klaar voor binnen, want zie je nog terug naar je spelers binnen het die er in principe inkomen zullen zijn.
Maar Jan Flap wacht het nog even. Koke Smit is verder bij de bal als Boyer. Kalon. Nou, zo is goed de trucken door zijn ziepen. Hij ziet het Korte en Korte maakt het er 4-0 van. Meisje linker vanuit het randje van de Zegtje. En zo is het 4-0 in de 33ste Dames en minuut. heren, jongens en meisjes, in de 33ste minuut wordt de nieuwe stand 5-0. Met 5 doelpunt komt de naam van de speler met nummer 11, Giovanni Korte. En dan zorgen we in die de wissels bij ONS. Jan Flap maakt er voortdurend een soort van time-out van. Want die helpt zijn hele ploeg even bij hem. Twee spelers. Zorgen we Aasen, Ruendel Martina, spits. En Gabriel Fernando. Kevin Menega en Glenn Buma zullen ze het veld verlieten. Dus dat Henk de Jong denkt, nou let ik dan van de gelegen niet maar even een gebroek meidje. Om in ploeg even bij te praten. Hij zal uit het spel even stil, dus hebben we 33 minuten spelen. Is het 4-0. In het begin gaat het rap. Na 3 minuten Michael Breij met de 1-0. In de 9e minuut een eigen goal van Joël Brandsma, 2-0. De 10e minuut Isaac Kalon met de 3-0. De 27e minuut kwam de 4-0 van Robert Muren. En Nies krijgt de 33e minuut Giovanni Korte met de 4-0. En dat je nou letter inskekelen binnen, denken, bliksem, die goals die heb ik net zien. Dan kan ik je troffen wie ze naar de website van de omroep of de app. Daar binnen de wedstrijd de doelpunten voor om te zien. Skiertzuchter Wiersma die vindt het nou wel goed genoeg. Maar de time-outs en die fluit het. Wel weer verder. En we zijn weer los. 24 minuten op de klok. 2 spelers dus bij ONS. We Cambuur nog dezelfde Olven. Die mij nog 10 minuten onder de bak. Want na het skof dan speelt het Cambuur mij een ooralvental. Die krijg je over. Zelfs dan ek van mij. Maar eerst doen we het nog even bij de Olven zoals die nou in het veld staan. Een grutpad ervan wie onderdeel van de basisploeg van het vorige seizoen. Trading, eerste gele kaart van de wedstrijd. Voor Wesley Tankink. Je kan je aan de horenkant ook afvregen. Is dat nou nodig een gele kaart? Is een oefenwedstrijd. Want uiteindelijk word je toch al wat in halve oefenen. Dus rode kaarten zullen normaal sputsen net jong worden. Ik hoop al voor Tankink dat de KNVB net mij shirt. En dat ze de gele kaart net noteren zullen. Want dan kost het hem nog heel dik. Maar we beginnen toch vanuit dat dat in de oefenwedstrijd net het geval is. Ingooi voor ONS op de eigen helte. Het is de nieuwe man voorin, Ruendel Martina.
Die spelen vorig seizoen ook al voor ONS. Dat is een van de weinige spelers dus die ter bleun is. De goed telt hebben we dan binnen 16 spelers voortgaan bij ONS. Na het vorige seizoen. En dus dit zien hoor dat er nog een nieuwe spelers bij kan binnen. En er een aantal tostrien binnen vanuit de jeugdopleiding. Want die is van een heel aardig niveau bij de Snitsers. Cordes, kind er net bij, Doken Smit is Jedde. Robert Muren, nou heel aan de linkerkant. Zwerft wat door het veld. Just Henk de Jong nou roept. Robert, voorop blijven man, kom op man. Was die spits dus gewoon in de puntje hè. Ja, dat is het voordeel wel van 250 tascores op de tribune. En hier een kolkend Cambuurstadion. Je kan precies jaren wat er bij de trainers is hè. Nou, wat rond de voor ONS op het middenveld. Tankink, maar hij dit jippe bal. Het Vromlijn. De Graaf. De rechterkant. Den Hoed voorzet. En Martina. Oh, dit hier hem toch wezen, Matten. Maar Erik Schouten zit er nog hoor. Maar een fortje. Dit toch krijgen we een hoekskop voor ONS. Een serieuze mogelijkheid voor de Snitsers. Tweede van de wedstrijd. En de eerste hoekskop voor ONS van de wedstrijd. Hoekskop van de rechterkant. Je het oer alles en iedereen hinnen en had Boppe dat oer de Efteline West. Dus is de doeltrap. En met ONS weer waarom. En dus zit nou alles en iedereen weer op de helte van ONS. Uit zijn keeper Pieter Bos van Cambuur voor zelfs. Al is die ook een heel lijn op wij. Is dit hele wijs de eigen helte. Kalon nou aan de rechterkant. Even eens wisselen, zal ik het. Maar Muren die nou een soort van linksboetenpositie inneemt. Kort en nou in de spits, Kalon op rechts. Ze hebben ziek het Henk de Jong wat te variëren dus, maar zien voorste treien. Inlevering van McIntosh. Voor dadelijk voornemen van Breij. De bal naar de linkerkant spelen. Dat Muren nou dus de gelegenheid linksboeten is. Maar Vlagget de loft in. Boetenspul en de vrije trap dus voor ONS. Lange bal van Talaun en Martina. Boetenspul. En dus nou de vrije trap voor Cambuur. We trappen naar hem terug Schouten. Moulin op korte. Keeper stiert wat voor de goal. Shut korte dat. Nou ja, nee. Want hij beziekt het net mijn stift. Gewoon Scott dat onrekken wordt. En nice git. Op een eind hoekskop dus voor Cambuur. Maar nog liet ze 4 minuten te gaan in de eerste helte. Als ik een jonker misjucht, dan zag ik dat aan de linkerkant de Cambuurspelers die het op de bank zitten. Nou ja, op de tribune dus, want daar zitten de wisselspelers. Die naar beneden gaan binnen voor de warming-up. Die zullen dus in de tweede helte in het veld staan. Bij ONS zitten de wisselspelers nog keurig op de tribune. Rechts van mij. Want die maaien pas na 60 minuten weer opdraven. Nou een heel soort rond aan de rechterkant voor ONS. Midden paas van Den Hoed. Toch wat ONS dus net profiteert. Je kind van die rondte.
Devi Bangura even voort. Muren, paas op Brei. Hakje, Kalon erbij. Nee, Boyer is Jedde. En dan voetbal het ONS er onderuit. Maar Martina kan net bij die bal. Cambuur dat mij wefje. Bij Hoedemakers. De man die het hem zo spectaculair ontwikkelen het vorig seizoen. Op de binnenkamer zei iedereen in Ljouwert, nou, er mij nog wel een goede verdediger in de middenveld erbij. Want die Hoedemakers die kent lang net van. Maar in een peerman die het had er hem ontwikkelen, daar een verste basis krijgt. Goed trading, Sjoen toch skiet zich te Wiersma. Er is Jelle de Graven net manjes. De Romtes bin Liets daar op die helte van ONS. Bion, wie is het op de creatieve spelers? Die het Cambuur zelfs had, maar Biekelix, Robin Mauleur, Michael Breij. Spelers die toch in staat binnen om op Sanlietse rond de Sanlietse oppervlak een goede voortzetting te betinken. Maar Cambuur beziekt het benam via de zietkanten. Nou wordt er de as. Kaats is net goed van Korte. Toch wat ONS voor het werkje ken. Cambuur beziekt het baltempo heeg te houden. Zou ONS misschien een soort van stikken te spelen. De bal op Kalon, kan die erbij? Nee, Terlouw is Jedder, is de al van de bal voor Hoedemakers. Op een ei Terlouw, goede redding, goede reflex van die keeper. Die dus oerkaam is van Broekster Boys. Jonge keeper nog. En nou de verzwager dat het bij 4-0 bleef. En dus geen 6-0. Zonder hoekskop van de wedstrijd voor Cambuur, Hoedemakers. Voor de kop toch Tankink. De bal weer op een ei inbracht. Maar Hoedemakers het nog eens beziekje van die rechterkant. Voorzet, maar op een ei de redding van Terlouw. En hier ze staan er gewoon naar het skoft daar. Maar nog 10 seconden spelen. Misschien dat de Skietzuchter Wiersma er nog wat tijd bij loopt. Dat het spel voor zelfs even stillijn had. Doet ONS wisselen. En bij de coaches er een soort van time-out van maken. Cambuur er nog wat mee. Kalon, de trucendoos die diepen. Maar zonder resultaat. Al eerst, hij komt zijn man net voorbij. Zwaar te woffen dat de ploeg in balbezit bleef. Want Cambuur had de ingooi. En de balbezit voor Pieter Bos. Die de bal net een soort rekken had in die eerste helte. Skietzuchter liet in die nog even gestrokken in. Paasje van Moulin, Trosjoen. Door de keeper van ONS. Brandsma, lange bal op Martina. Daar zit Schouten tussen. Hoedemakers. Het zijn de laatste acties van de Cambuurspelers die dus naar de zijkant gaan haasten. En die we net weer veromsjoggen in de tweede helte. Net op het veld tot eerst.
Schouten die het even vregen toen de skiën zorgt. Hoe lang voetballen we nog terug? Want de klok zit al een kortje op 44 minuten. Maar skiën zorgt de Wiersma loekt het hier er dus nog bij. En dus mij Cambuur nog even onder de bak. De auto's hebben van de Week nog traint trouwens. Kwartier of jouweren staan ze op het veld. De voorzet van Doke Smit die komt net te plak. En dan vindt skiën de Wiersma het genoeg West. Applaus van het publiek voor de 4 doelpunten die het seizoen hebben. Want 4-0 dat is de tussenstand. Na 44 minuten. Let ik de doelpuntenmakkers nog maar eens verhellen. Michael Breij maakt in de tweede minuut 1-0. 2-0. Wie een eigen doelpunt van ONS verdienen Joël Brandsma. 3-0 waard het door Isaac Calon in de 10e minuut. Robert Muren maakte zijn eerste in de 20e minuut. En Giovanni Korte, hij maakte er 4-0 van in de 33e minuut. Het shirt dat het skoft is dat we voor een kwartier bij overom binnen voor de tweede helft van deze wedstrijd. Dan dus mij Alve Nijen spelers aan Cambuur kant. Bij ONS dezelfde Alve die mij daarnaast nog een kwartier terug aan die weer in de 60e minuut vervong. Azen dus weer waarom voor de tweede helft van de wedstrijd tussen Cambuur en ONS Nit. De eerste wedstrijd van een Betelle voetbalclub van het nieuwe seizoen. Met de basisspelers van de eerste helft nou nog even wat uiterin oefening de zullen. De nieuwe spelers op het veld zien voor een warming-up. En hier en mij weer in de tweede helft voor een kwartiertje. Want dan.
Dames en heren, jongens en meisjes, zo dadelijk, het begin van de tweede helft, hebben we 10 andere spelers, behalve de keeper Pieter Bos, komen er dus straks 10 nieuwe spelers binnen de lijnen. En dat zijn met nummer 8 Jamie Jacobs, nummer 10 Mitchell Paulussen, nummer 15 Kellyan van der Kaap, nummer 17 Mart Dijkstra, nummer 18 Stanley Akooi, nummer 19 Sven Nieuwpoort, nummer 24 David Sambissa, nummer 26 Ragnar Oratmangoen, nummer 27 Ercilio Antonia, nummer 30 Europees Cambuur tenue Jasper ter Heide en met nummer herstel nummer 31, dat is de wisselkeeper, dus die gaat niet spelen, dat is Ruben Peijlman. Welkom waarom in het Cambuurstadion. Voor de tweede helte die te Azen Loski en Sil. Zie je naar je nam bij Cambuur. Keeper Pieter Bos, hij is de enige die het steenbleurt. Het had ermee te krijgen dat Sonny Stevens, de eerste keeper, er Joert nog net bij is. Hij is er na je weekend in Hakemasse Boys wel weer bij Cambuur. Maar Joert dus net. En dus bleef Pieter Bos steen. Voor de rest zie je naar je nam. Laten we zijn bij gaan. Jasper ter Heide, de debutant. Hij kwam oer van Jong Ajax, begin van de week. Hij had nou de bal. Hij is de rechtsachter van de tweede helte. Verder heeft er een Kellyan van der Kaap die nou de bal had. En de bal naar Sven Nieuwpoort speelt. Hij is onvierde de tweede helte. Linksback is Sambissa. Ze spelen ook al mooi daar. Hij heeft mooi de gelegenheid om ze te nemen op de positie van verdieren in de middenveld. Daar staat Mart Dijkstra. Hij traint mij bij Cambuur. Just de layouts voor de dadelijk zien onval binnen. En net scoren kennen. Ken ik de opstelling nog al meidje, want voor Mart Dijkstra staan Jamie Jacobs en Stanley Akooi als onvallende middenvelders. En in onval Giacinho Antonia, Mitchell Paulussen, hij is de spits. Omdat Delano Ladan een tikje kregen had op de training, doch Joert dus net mij. Paulussen die in een soort vrije rol, spits spelen zal. En Ragnar Oratmangoen, hij staat op linksboeten. Bij ONS dus voor een grutpad dezelfde naam. Ze had eindigen binnen in de eerste helte. Alleen de keeper is verloren. Siberen Talau, hij keepte de eerste helte. Is vervong door Tristan Boersma, die het nou misschien gelijk onder de bak ken. Omdat Cambuur in de onval is. Maar de bal keer voortwerken weer terug Han van Dijk. Bol en ingooi van Cambuur. Akooi. Voorzet Jamie Jacobs, kind er net bij. Al van de bal. Komt ik net bij Cambuur. Dijkstra. Sambissa. Sven Nieuwpoort, hij had de onviersbaan om dus in de tweede helte. Hij had die naam van Erik Schouten. Antonia. Voorzet komt efter de goal. Corner.
Bielst het weer behoorlijk on het Rijn is in Ljouwert. Dus is simmer jong voetbal. Het is begin juli, graadjes 20. Ondergaande zinnen, wat wil je nog meer? Maar simmer in Friesland is blijkbaar ek Rijn en 16 graden. En wat omstandigheden dus. Maar de voetballers die zullen er net volle last van hebben. Sterker nog, misschien voetbal het wordt wel lekker. Maar een beetje Rijn is het veel te lekker glad. Rolt het baltje ik mooi. En kun je mooi gauw rondspelen. Want dat is wat Cambuur van zelfs wil. Om het hechte blok van ONS stikken te spelen. 4-0 de voorsprong. En in de tweede helft wil Cambuur denk ik op jacht naar de 10. Het schot van Jasper ter Heide, de nijspeler. Hij had er een hoekskop oor. Hij zal hem Michel laten wollen aan het publiek. De eerste keer dat hij een wedstrijd speelt in het geel-blauw. Trainer 10 is die voor het eerst mei. Dus maar Dijkstra hier dicht bij de 6-0 is. Misschien Kobal kan pakt weer toch de keeper. Tristan Boersma. Ja, ter Heide spelen verliezen seizoen van jong Ajax. Koen nooit terugbrekken. En wat een groot voordeel is dat hij als een verdediger in de middenvelder spelen kan. Hij kan dus ook stand-in wezen van Mees Hoedemakers. En hij kan als rechtsachter spelen. Dat is ook wat Cambuur zocht. Dat wie wel aardig, want hij trainde 10 die voor het eerst mei. En hij stier uit zijn eigen te sjen. Eigen die klepperde hem in de holle. Want wat wie nou het geval, er ziet publiek op de tribune. En dat wie hij absoluut net went bij jong Ajax. De trainen ze, hij zal altijd besletten. En zo zei hij, we gaan voor het eerst Alvertje en Alverdien. En dat dienen we nooit op de training bij jong Ajax. Want ja, wij hingen nooit 22 man om een oefenpartij te dwan. En zo vernam hij dus voortdurend op zijn eerste dag al aardig wat verschil. Wie was weer een goede reflectie van Boersma op de kopbal van Jacobs. De rebound van Paulussen. Die komt er net omdat Boersma de bal voortstond. Het wordt ten koste van een hoekskop. Hoekskop al naam. Antonia. Jacobs. Komt naar Antonia. Orad Mangoen. Krijgt hem net goed voor. Dat doet verdediging van ONS. Bij Orad Mangoen wordt vol op hoed zitten. Toch Cordes en die doet het goed. Want die zwaar dat Orad Mangoen de bal als laatste rekt. En dus mij ONS de ingooi nemen aan de rechterkant. Jordi Den Hoed. De oud-Cambuur speler. Vindt Han van Dijk. Maar dan kan Cordes er net bij en kan Cambuur weer oernemen. Maar Jasper ter Heide. Paulussen. Kan Akkooi net bereiken. Goed druk zetten van Sambisa zwaar ervoor dat Cambuur de bal weer om had. Sambisa, Jacobs, prachtige bal en een goede kopbal, maar een dito redding van Boersma. Die te vaak komt dat het 6-0 wordt. En die Boersma die slag het er al nota in om zijn goals kind te houden. Al wordt het hier misschien dreger, Orad Mangoen. Nee, verder redding. Als Jordi Den Hoed zit de klungel in efterin. Onval dan net voorbij, Paulussen. In een woord van spelers krijgt hij bij Orad Mangoen prachtig die in. En dan is het Novel 6-0. Ja, dan kun je nog zo goed keepen. Maar deze bal weer onhoudbaar van Orad Mangoen. De 6-0. In de 52e minuut. Dames en heren, in de 52e minuut is de nieuwe stand. 6-0. Proeven te maken te spelen met nummer 26. Ragnar Oramangoen. De 6-0 dus. En het aardige is dat dat doelpunt aansnek waarom te zien is op uw website en in de Omroep-app. Alle doelpunten worden daar aan op een richt gezet. En zo kun je naar de wedstrijd in alle rest nog eens even bekijken hoe die daar staan kan.
Dan laat zien zijn het tempo gaan. Als nou misschien ook wel. Nee. Doelpunt komt er nou net, maar wel een hoekskop van Cambuur. Derde van de tweede helft, de 10e in totaal. En Orad Mangoen, die zal hem daarmee bemoeien. Voorzet. En dan gaat hij erin. Is het Kellyan van der Kaap. Die het laatste setje houdt op de doellinie. Ja, dat is makkelijk. Verdieren, maar die stierde vanzelfs nog. Vanwege die hoekskop. Dus is het de 100. En gaan we in de tweede helft weer in een behoorlijk tempo verder. Dames en heren, in de 54e minuut is de nieuwe stand 7-0. Dit doelpunt van de naam van de speler. Nummer 15, Kellyan van der Kaap. Maar Dijkstra levert de bal in. En dan zit Han van Dijk Pieter Bos voor zijn goal staan. Maar zijn poging misleerd. Als zijn bal erin vliegt, dan gaat er de vrouw toe. Dat is dus net het geval. Op een eind te kwarte paas. Beetje slordig nou aan de kant van Cambuur. Een ingooi. Tempo, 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 zei Henk de Jong. Hoe is dat nou in een soort 4-4-1 formatie opstelt staat. Weer een minne paas. Nee, de ploeg die de tweede helft staat, die maakt er even wat in komen, lijkt het wel. Jasper ter Heide. Oh, wat wie die ervan doet. Misverstaan, volgens mij. Maar Stanley Akkooi. Goeie ingreep van Dijkstra, maar dan nog eens hinnen. Maar Brandsma speelt de bal hoe de zietline. Antonia. De Heide. Nee, Van der Kaap. Vindt Antonia. Jacobs met de voorzet. Cambuur blijft in balbezit. Van der Kaap beziekt het maar eens. Sinds kort gaat terug al op Boersma, die het hem makkelijk pakken kan. De opbouw nog van ONS. Dat gaat heel aardig. Doch smaakt ze waarom? Door de druk van Cambuur. Cordes. Nee, levert hem dan toch weer in. De Heide met de paas op Orad Mangoen. Is krijgt de hut, denk ik. Ja, kan hem krijgt net binnen horen. Boersma stuurt zijn ploegman naar voren. Want Cambuur zet de boel weer vast. Dus kiest hij voor de lange bal op Den Hoed. Beziek het hem in één keer mee te nemen. Sven Nieuwpoort is er bij de bal. Orad Mangoen.
Antonia naar Ter Heide. De rol ben nu even omdraaid. Antonia is nu de back en Ter Heide de onvallen. Mooie onval. En Jamie Jacobs. Die dan net de 8e maakt. Omdat Boersma er weer van leidt. En aan de andere kant nou ONS. Cordes. Handig voetballen is dat. Hoe kwam van Oranje Nassau, Grains. Onvolgje terug van ONS. Komt bij de eerste speel Martina. Nee, goede sliding van de Kaap. Dan is het voor het werkje van Ter Heide op Jacobs. Die levert hem weer in. De kwarte paas. Dan kan Cambuur er weer uitkomen. Is het Orad Mangoen. Van de Veent Sinorum. Akkooi, boetenkansje. Kim Paulussen er nog bij. Ja, die shit. Op een einde redding van Boersma. Die hem onderskierde in die tweede helft nota. Had wat doelpunten zien gaan. Die had er eens neer tot dwangkoer. Maar ik al een paar hele behoorlijke reddings gaan. Die keeper die het nou ook op bekend terrein is. Want hij speelde Vlini hier in de onderjoggetje van Cambuur. Komt bij de Leeuwarden uit de jeugdopleiding dus. En dus is het vertrouwd gebied wat hij nou insteert. Misschien is dat dan ook wel de reden dat er hem zo goed viel. Minnenpaas van Sven Nieuwpoort die het hem inlevert. Akkooi net bij, doeltrap dus voor ONS. Ja, Sven Nieuwpoort, het is lang geleden dat hij voor de laatste 90 minuten spelen had. Is die voor hier onder contract bij Cambuur, maar doe amper wat spelen. Heel soort blessure west. En hij hier vanzelfs te krijgen, maar dat het verdedigingsduo Kelvin McIntosh en Erik Schouten, dat gewoon hartstikke goed stier. Ik denk de jong geen reden hier om te wisselen. Dus is het tal minuten voor hem behind bleun, maar toch zijn contract verlengen. En, dus zit er komend seizoen in het Cambuurstadion onder contract. Wil ik het al langer, maar Henk de Jong en Sander van der Heijden bij de Graafschap. Welke hij together met de beide coaches. Eerst Orad Mangoen er nou van terug is. Brandsma Sinorum gaat boeten om. En dan is het wachten op het schot. Nee, hij doet het Paulussen bal op de peel. Mooie actie van Orad Mangoen. Net egoïstisch. Kjouterman, maar Paulussen speelt de bal op de peel. En zo bleef het zo'n 0 dus. En is Orad Mangoen de wet toch? Vindt nou Paulussen net. Dus daar bij ONS weer een heel lege stiert om in te vallen. We gaan een oren spelen. Ze spelen, kan wat jaren zijn, maar je treien blokken van een jelle oren. Orad Mangoen dan, op een Boersma. Die in het eerste kwartier uit Skoft wel Sjellitten had, waarom hij in de jeugd bij Cambuur spelen had. Talentvolle keeper. Jan Flap wisselt nog net. Dit is de hoekskop van Cels Gien. En dat het speel daarnaast een stilheid, dan zullen er ook het Saraptel 6 spelers inkomen. Zoals Jorre dat Cambuur is nog in onval is. Maar hier Orad Mangoen. Sambisa nou aan de linkerkant.
boetenom. Dan komt Simon net voorbij. Vindt wel Orad Mangoen. Dijkstra. Akkooi. Die speelt het Nieuwpoort team. Goeie paas van Sven Nieuwpoort op Jamie Jacobs. Nou, dan is dit de 8-0. Ja, dan is dit de 8-0. Hele mooie paas van Sven Nieuwpoort op Jamie Jacobs. Die het hem heel droeg aanmaakt. En er in de 63ste minuut 8-0 van maakt. Is dit het moment dat ONS dus weer massaal wisseling geeft. En dames en heren, in de 63ste minuut is de nieuwe stand 8-0. En dit doelpunt van de speler. Nummer 8, Jamie Jacobs. Ik heb een aantal nieuwe namen nou bij ONS. Jan Flap had rond te maken voor de jeugd. Een aantal jonge spelers mij het laatste jaloeren nog even meedoen. De hele brede selectie zat ONS die de Oranje Jernhoorn had in de tweede divisie. Dat is net meer. De selectie is inkrompen. Meer rond voor de eigen jeugd. Ze winnen nou dus een aantal spelers uit de onder 21 ploeg die het nog even een jaloeren meedoen bij hier in het Cambuur Stadion. Mooie ondervinding voor zelfs voor die jongens. Het wel zwaar is dat de skier wat behind bleurt. Paasje van Akkooi is te kwad. Kan ONS eruit komen? Nee, dat kan niet, omdat Den Hoed de bal inlevert. Akkooi. Doet goed in balbezit. Hele technische speler Stanley Akkooi. Samen 64 minuten spelen is het 8-0 voor Cambuur. Kunnen we er stiekem wel van uitgaan dat de dubbele cijfers wel heller worden. Den Hoed nou met de diepe bal op Martina. Brigitta moet ik zeggen. Martina is eruit gaan. Maar Cambuur had de bal alweer weer om de rechterkant. Maar Jamie Jacobs, de makker van de 8-0. Orad Mangoen en Sambisa werd ook al aardig te vinden daar aan die linkerkant. We zelfs vorig seizoen heb ik al Marco spelen. Nou, in het eerste deel van de competitie spelen Orad Mangoen zijn wedstrijden. Sambisa het hele seizoen, de eerste linksback West. Orad Mangoen had ik nog een skofje op de bank zitten. Dus zal hij met extra channel te wollen aan Henk de Jong. Want hij wil vanzelfs ook basisspeler worden. Hier is hij Orad Mangoen, leidt er mooi voor om. Met voortwerkje van ONS. En hier skiet zich de Wiersma hoe training in. Orad Mangoen is er net mee eens. Die zei dat het een schoudertrail wie. Aan de bal naar je Brigitta. Die zien komt er letterlijk en figuurlijk in zet. En Rick
goed ontdot, want de ONS nog altijd 10 balbezit. Bal komt bij de tweede peel. Gerard Posma kind er net bij. Potma, moet ik zeggen. Misschien nou in het tweede instantie. Potma met Jip stuurt, maar Sambisa shut dat. En kind de bal voortwerkje. Jacobs neemt toe, krijgt hem net bij Orad Magoen, maar de skiet zucht een no-trading op Jacobs. Het wordt een vrije trap is voor Cambuur. Dichter van de middenlijn. Dijkstra. Nou, Orad Magoen. Panay Dijkstra, de man die tussen mij traint. Het is de tweede week dat Cambuur aan het trainen is. Volgende week trainen ze nog, dan hebben ze weer een weekje vrij en dan hebben ze nog 6 weken. Want de seizoen staat. En in dat eerste blok van 3 weken traint Maat Dijkstra mij. Het jij bij Cambuur spelen vanzelfs. Hij is nu clubleers, omdat zijn contract bij NEC in Nijmegen Aron. Hij kent Henk de Jong goed, had ik mij hem gearwerken bij Hakemasse Boys. En dus binnen kwarte lintjes zou vregen Dijkstra aan de Jong, had hij even mij trainen koer en dat mocht. En dus traint hij de eerste 3 weken mij bij Cambuur. In principe zei je technisch manager Foukeboy is het net om een contract te dwingen. Maar ja, de voetballerij net wezen. Wat er altijd een iepeningje is. En in de voetballerij nee, ik betjutte dat het letter toch ja wordt. Dus het zou samen kennen. Dat Dijkstra misschien wel langer bleef. Dat hij een goede indruk maakt op de trainerster van Cambuur. Zult dus wie kijk naar mij dan. Dat Cambuur oefenen het in Hakemasse Boys. Dan weer op Tongensje en weer in het Cambuurstadion. Want de ploeg die mij alleen nog maar in het stadion spelen. Ze maaien net naar de amateurcomplexen. Zo, wie is de vastschriften van het voetbalboom KNVB voor? En dus komen ONS Snits en Hakemasse Boys op Besiete in Ljouwert. Wie is het gewoon waar de bedoeling wie dat Cambuur op Besiete zoe in Snits en op de Hakema. Boetenspul. En dus maar dit net terug in. Dit is een voorzet van Jacobs. Zelfde Jacobs die zet druk. Goed trading van Orad Magoen. Wie te let bij Den Hoed. Bal is de hut van Jacobs. Paas van Antonia. Tot onbelangrijk is het net een wedstrijd waarin de kwaliteiten van Antonia heel goed tas hier komen. Hij is namelijk oegrieselijk rap en oegrieselijk vlug. En als er een heel soort rondte op de helte van het chinstander leidt, dan is het een perfect wapen. Goed, ONS houdt begrijpelijk een heel soort mensen efter de bal op de eigen helte. En dus is die rondte er net echt. Komt het gewoon op creativiteit en actie. Die het er ik wel, ja, maar wat er voor rondte van wezen. Nou, ik weer hoor het Magoen die hem verst rint. Het echt een beroep die op de creativiteit van de spelers. Akkooi stekt Orad Magoen voort. Ken hij erbij, die kin erbij. Ken hij ook uithellen. Dat ken hij maar op een eigen redding van Boersma.
Voorzet van Ter Heide. Komt net bij Paulussen. De gelegenheidsspits dus van Joen. Omdat de tweede spits, Delano Ladan, een tikje gewoon had op de training. Dus deze wedstrijd even oerslaat. Overtreding van de Kaap. Op Brigitta, Jermaine Brigitta. Ballen zo de zichtlijnen, ingooi dus voor Cambuur. Ter Heide. Voorzet komt net bij Jacobs. Van de bal van Dijkstra. Tonia nou met de voorzet. Weer net bij Jacobs. Van de bal van Dijkstra. Die helpt maar eens uit. En dat scheelt net zijn gekvolle. Meteke. Die heeft het Scott Oer. Van Maat Dijkstra. De eerste spelers van ONS alweer boppen komen. Spelers die het eerste uren mei die in hebben. Hebben we nu al doucht. Want net al in op de tribune moet er rekening houden worden met de maatregels. Ik in de catacomben. Tweede reden dat beide ploegen apart van elkaar het veld opkwamen. Maar ik in de kleikamer moet er rekening houden worden met de afstand. Dan moet je maar behind aantal mensen tegelijk onder de toestaan. In groepjes van 2 bij 2. Dus ze moeten oren mee te horen. Dit wordt dan dergelijk maar bij horen wat de doucheverhalen onbelangrijk. Sjuggenheid Veld, waar Cambuur in de onval is. Met Antonia. Schieren, Boetenom. Een goede ingreep van Boyer, de linksback van ONS. Die er voor zwaar dat het wel een hoekschop wordt van Cambuur. Tredje van de wedstrijd. Van Cambuur dan al het eerst. Tony had de bal nog voor zijn linker. Ja. Een betere voet is rechts, maar dan waarom kappen. Hij levert de bal in. Jacobs mijn gelokje dan. Uiteindelijk is het Boyer die het hem veromrottert. En dan maakt het Jacobs de overtreding. Krijgt de ONS de vrije trap. Hebben we nog 14 minuten te gaan hier in het Cambuurstadion. 8-0 nog altijd de voorsprong voor de Leeuwarters. Ik kan me toch intinken dat je als Cambuurspeler nou op het veld staan. Dat je in dat laatste kwartier nog wel wat doelpunten meidje willen. Ja, toch altijd krijgt een wat mooier gevoel dat je dit zien helje van zelfs. Maar ONS die houdt de boel de oren 13 minuten in elk geval dicht. Maar datzelfde beeld, die linie sticht op elkaar, 4 vliegers, 4 middenvelders, 1 onvallen. Ja, als je dan was een gotje te vinden, dat je speler van Cambuur binnen. In dat blok van Alverman. Gotje, oh, dat vindt nieuw potje haast bij Akkooi. Die krijgt de bal net onder controle. Doeltrap voor ONS. Boersma die het bij de lange bal beziet je Sil. De richting van Dijk.
Potma aan de rechterkant. Sprintduel ongeveer met Nieuwpoort. Maar Van de Kaap komt zijn collega Verdieren naar helpen. Voorkomt dat Potma de van Torgie een keer met de bal. Lijkt nog wat ruimte voor Cambuur. Omdat Brigitta en Potma nog redelijk farien binnen. Wat de bal naar de linkerkant. Jacob Schuttert, Orad Mangoen neemt hem aan. En maakt het er 0-0 van. Goeie bal van Jacobs. Die de ruimte zegt bij Orad Mangoen. En hij doet dat knap. En maakt het de 0-0. In de 79e minuut wordt de nieuwe stand 9-0. En dit doelpunt komt op naam van de speler met nummer 26, Ragnar Oradmangoen. Dat je nou afvraagt, hoe zit het eruit? Een Cambuurstadion met de Orometer maatregel. Nou, staat dus. Misschien zit Utelkoor, net al ja, want dat binnen weer meestal niet hetzelfde gezin. Die Sjuggenheid Veld. Het Cambuur op Siegensel naar de 10e. Door het doelpunt van Kerk van Orad Mangoen zit het nou 0-0. Heerlijke combinaties daar, want ze zegt je. Scott van Orad Mangoen, Jonker. Die trap is net goed van Boersma. Ingooi voor Cambuur. Dus we nog 10 minuten te spelen hebben. Mangoen. Kijkt hem net bij Jacobs. Van de Veen zit daartussen. Jacobs nou uitwiekt naar de linkerkant. Hij laat er een ingooi uit. Of dat rap naar Orad Mangoen. Komt daar wat mijn heel baltje dat Van de Kaap herstellen kan. Talentvolle verdediger die Kellyan van de Kaap. Toch Cambuur oppikt bij Hakemasse Boys vorig seizoen. En daar is het haast 10-0. Daar is het 10-0. Keeper Boersma zit mis op de kopbal van Jacobs. En Orad Mangoen is er heel rap bij om de bal in het lege goal te tikken. En ze had Cambuur, denk ik, wat het misschien van tevoren wil hebben voor, namelijk de dubbele cijfers. En van Ragnar Orad Mangoen is het zijn derde doelpunt. En zoals u ziet, kan ons scorebord geen dubbele cijfers vertonen. We zijn jaloers op het bord van Aris, hadden we nu graag even willen hebben. Maar u weet, de stand is 10-0 en we laten hem staan op 9-0. Speaker Rijn de Vries die leidt even uit waarom het scorebord van Cambuur net verder gaat. Dat blijft op 0-0 staan. Dat komt omdat er geen dubbele cijfers op staan kennen. Waarbij het Rijn de Vries ik nog zei, we zijn jaloers op het scorebord van Aris, de basketbalclub van Celsius Ljouwert, dat alle wedstrijden dubbele cijfers op staan. Kan u maar er even om tinken, Jermaine Brigitta helpt u namelijk. Dat Scott gaat oer. Misschien beter naar Rugschen kennen, want Potma die hier won heel soort romte, maar hier voor eigen succes. Drie spelers van ONS nog voor de bal, betekent dat er weer romte is van Cambuur. Die is kijk profiteren ze er echt van. Ik ken dat nou ook, maar je Paulussen. Paulussen wil de bal de vierde hoek in draaien, dat misleert.
En ze had Cambuur dus misschien wel wat het hebben voor. Namelijk de dubbele cijfers. Overtreding van Akkooi. Vrije trap voor ONS. ONS gaat voorom. Naar de keeper, naar Boersma. Goeie onderschepping van Sambisa. Een overom krijgt van Paulussen. Volgens Jano Jacobs, die kinder kijk net bij. Boppen dat we de bal nog onrekken. En hier zit een hoekskop dus voor Cambuur. Antonia. De bal is hut. Hoekje te haast in hier Karin. Maar hij kreeg van Olino al helft uur. Zo'n effect had Antonia Mayoun on die bal. Maar het bleef bij 10-0 dus. Is er dan uitkomen? Potma. Nou, waar het in ieder geval uitkomt is Pieter Bos, de keeper. Die er heel raar bij is. Voorkomen kan dat Potma gevaarlijk worden kan. Aan de andere kant Antonia. Hoor het Mangoen. Het er al draaien maken. Maakt het de fjouwer? Nee, want de redding is van Boersma. Ten koste van een hoekskop. Die het naam is. Ja, de Van Joen zei Henk de Jong het al. Tempo, tempo, tempo. Oh, Akkooi. Die hem goed rekken. Dan verliest die bal keihard het goal in. Maar rekt hem net goed. En zo komt hij met een barge in de hand van de keeper. Boersma. Komt aan de linkerkant bij ONS. Boyer. En Gabriel Fernando. Een van de nijgezichten bij ONS komt van Ljouwert. Van Ljouwert Zweltjes. Ter Heide. Rios Beck die in ieder geval zien een onvallende kwaliteit in deze wedstrijd. Want had later wat voorzet niet doen. Ik ken vanzelfs echt zien een ploeg van een wat minder kaliber. Kijk ik wat meer rond. Kun je onvallend wat meer Sjælitten. Paulussen kan er net bij. Akkooi, Jacobs en de Olvenul. En het is de tweede van Jamie Jacobs. En daar zijn we in de 88e minuut. Is de nieuwe stand 11-0. En de doelpunt komt op naam van de speler met nummer 8, Jamie Jacobs.
dan denk ik dat Henk de Jong Aasten hoe de score in elk geval tevreden wezen zal. 0-0, misschien dat er nog 1 of 2 bij komen in de laatste minuten van de wedstrijd. Ik in Cambuur met een aardig gevoel vooruit. Na je weekend dan is de volgende oefenwedstrijd in Harkemasse Boys. Ek hier in het Cambuurstadion. Dan hebben de Lyauters dus even een weekje vakantie. Dan ben je zo in het laatste blok van de competitie. Dan spelen ze nog oefenwedstrijdjes in PEC Zwolle, FC Emmen, FC Volendam en FC Dordrecht. Gewoon wij een tariening met volle meer amateurclubs van zelfs. Nu bent er 2. Maar clubs maaien de provincie net in, matten in stadion spelen. Dus zie je de betellen voetbalclubs en waarop. Is nog een keer? Nee. Akkooi zit ertussen. Via Sambisa gaat de bal naar je Pieter Bos. Niet hem op zijn beurt bij mij houdt on Sven Nieuwpoort. Nog een goede hele minuut. Dan zit de reguliere speeltijd erop. We hebben net een soort van break-on zoals in de eerste helft. En dus zal er net zo volle tijd bij komen als de skiertzuchter Wouter Wiersma er in de eerste helft erbij luts. Ingooi voor ONS. En dan kan het wel eens het laatste wezen van deze wedstrijd. Dat is het. Het applaus klinkt vanuit de tribune. Want de fans hebben over doelpunten zien van Cambuur. Over 0 is de score waarmee het Cambuur thuis komen kan. Nee, die eerste oefenwedstrijd in Haatklosser ONS Snits. Over 0. Witskoft stiert 4-0. Doelpunten van Michael Breij. Een eigen doelpunt van Joël Brandsma. Isaac Calon, Robert Muren en Giovanni Korte. En in de tweede helft kwamen er nog 6 doelpunten bij. 3 van Orad Mangoen, 2 van Jamie Jacobs en 1 van Kellyan van der Kaap. Dat maakt het over en dat maakt het de eerste oefenoverwinning van Cambuur. Alle doelpunten binnen Assen waarom te zien. Bij ons op de website omroepfriesland.nl en in de Omroep app. Dus ik zou zeggen, wil jou in alle rest nog even naar je dan kan dat bij de Omroep. Ik zou zeggen, tiege dank voor het zien naar deze livestream van de wedstrijd Cambuur ONS Snits. Deze wedstrijd is echt in zijn geheel waarom te zien bij u op de website. Dus als je nog ergens oor gaat, dan kun je deze wedstrijd in alle rest even waarom zien. Mijn naam is Andor Faber. De camera waar het beginnen terug Ronald Talma. En hier vanuit het Cambuurstadion zeggen wij jou tiege dank voor het zien. En na je weekend dan speelt het Cambuur de volgende oefenwedstrijd op en hij op de Onzitioen. Dan zien Harkemasse Boys. Nou wint Cambuur dus met 0-0 van ONS Snits.